Hallo Transvalia. Hij is niet aan een speaker gekomen. Ik heb vorige tijd gevraagd of ik hier zelfs. Dus zie je een punten gaan boekje afgerijden. Speaker gekomen tegen. Ja. Wat gaan we? Ik vind het raar nu. Ja, andere punten. Dat zit van jullie. Mijn kwartaal 2 heb ik Ja, dat is wat ik hij niet aangaan. Maar ik kan dat, ik weet het, die kwartaal. Nou, dat is niet te veel. Soms zit ik in die klas, het gevoel van is slaappracht en doemrig in die klas. Wat gaan we? Het is raar. Ik weet niet. Dus moet je vragen, die mensen zijn raar gekomen door je. Met wie was het meer? Ja, wel. Van die vlucht en allemaal was hij. Yes, Tommy! Ja, yes. Dat is mijn stap, wat gaan hier aan? Yo! Wat dan? Wat is dat? Ik heb nu... Yes, weet je dat geen steeds naar? Wat is dit? Oké, ik was mijn punten zwak. Geval. Ja. Dat komt hier aan. Ik weet niet. Dat is niet wel mooi van jou, dit. Yo! Ja, dat is de camera op, ik weet het niet. Nu lang gaat. Wanneer lijkt het uit? Goed. Je van Engels? Je van Engels niet. Nee, was het. Zij is niet van jou. Ah, man. Je van Engels. Ze is niet vandaag. Kijk, cool. Van nu wees dat je een dag, hè? Jezus, luister, samen. Ik moet weer geld aan voor vermoeden. Of die moest er voor jou staan. Die oude. Oké, ja, dat is goed. Moet ik het idee? Kijk, we zijn eens met 12 uur morgen. Die niet zijn krijgen. Die heb ik ook niet krijgen. Wat is dan Jock? Wat heb je nou ja? Wie? Klasje gedraaid jullie niet? Ik doe niet, meneer. Raar, kan niet voor mij zijn. Beloof me, meneer. Nee. Ik denk je doet het niet. Wat was je stout geweest vandaag? Nergens, ik heb raar nergens. Is je zeker? Beloof me, meneer. Kom eens weg, kom eens weg. Schrijf maar uit voor starten alsjeblieft. Schrijf maar uit persoon hier. Ja, nee, hij is alweer. Oké. We zijn alweer een dag. Ik weet niks van niks, meneer. Weet je van niks? Is je zeker? Ik doe het zeker, meneer. Nee, ik is ruim dit zeker, ik was zitten in een klas vandaag. Wat is het vandaag? Ja. Anne dan? Ja, zoals gestroopt, meneer. Is er gisteren ook zit geweest? Niks verkeerd gedaan. Ja, meneer. Niks. Nou, dan gaan we kijken of ik iemand met een kan met helpen. Ja, meneer. Ik doe niet. Zei? En dat? Ja, hij zei hij is onschuldig. Al die bewijzen wijs. Hij gedraagt in die klasse niet. Stout. So is jy helemaal onschuldig of wat? Ik weet niet wat gaan nie. Want ek dink die hele situasie ek wil as ek moet betrokke raak hierby. Dit moet vir jou sê, dis nogals relatief ernstige. Maar wat se onderwyser sê dit eerstens? Ek het nou net hier aangekom, so ek het nou nie al die inligting gehad op hierdie punt. Maar JJ gaan dit dood eerlik met jou moet wees. Jy slaat nie in die moeilikheid nie, alles is okay. Ons neem jou net af en ons gaan jou gebruik as hierdie ding op die trek by dis beste. Wag net vir jou net jy het gekryg so. Ach meneer! Meneer! Ach meneer! Oh ja, amper letterlijk, gaan jullie zo.